C47 maakt zich op voor protestacties tegen het beleid van de regering. Voorzitter Robbie Berenstein heeft gisteren tijdens een assemblée van de arbeid gesproken over een onderhoud met maatschappelijke organisaties. Dat zal moeten leiden tot de protesten. Op de assemblée van de arbeid is er ook van gedachten gewisseld over de getroffen en de nog te treffen maatregelen van de regering en de vervolgstappen. Berenstein merkte op dat er goed overleg gevoerd zal worden voor er actie zullen volgen. En we zijn ook gebeld door die mensen. Met name door die Paquito. Ik weet even hoe je spreekt, hè? Onder andere. En met uw mandaat gaan we met die maatschappelijke groeperingen alvast in overleg. Ten eerste gaan wij dus aan Rafaxuur onze besluiten meedelen. Ik moet zeggen dus dat voor de na lange tijd we een gezamenlijke persconferentie hebben gehad waar we voor een groot deel op één lijn zitten. Berenstein zegt dat er gesprekken met de president zijn gepland, maar willen daarover niet te veel kwijt. De vakbondsleider zegt dat hij de concrete eisen die de vakbonden hebben gesteld gerealiseerd wil zien. Hij stelt dat er verder gesproken zal worden met de andere vakverenigingen over de uitkomst van de gesprekken met de maatschappelijke groepen. We gaan met de zaken voorhouden aan onze partners, onder andere andere maatschappelijke groeperingen. Maar mensen, nanga unu taki, nanga unu inbreng, dan lukuno powerdwasan. In ieder geval, wabif duwansan. Berenstein merkt tenslotte op dat C47 de structuren heeft en zal aan de hand van de ontwikkelingen besluiten of de organisaties die onder de vakcentrale vallen zullen worden opgeroepen of niet.